Well, hallo. Dat is vandaag januari de 20e. En we gaan, want ik geloof dat als hier Struckland vandaag, dat is. Kijk mal, hier hebben we borrelies, we hebben hier alle soorten struk, met gras, van alles het beste. En we gaan, vandaag werden we merken wat ik naam Schaschlik. Dat is een russlauntsche maaltijd. Dan doe je bietjes vlees versnijden, dan doe je aanpakken voor 12 of 24 stunden. En dan doe je er op een ijzerstang of een beetje hout afspekken. En dan doe je er op kolen bakken. En dat smaakt bloos gruwelijk schijn. Ik heb het juist een beetje geproefd. Van proefstek en dat smaakt zeer schijn. So, vandaar wat jullie weten wat we dat gebruiken. Dat noemt zich Schaschlik op Rusland. En we gaan, die gebruiken dat voor schweinevlees, rindvlees, heinevlees, schubsvlees. Wat immer er stank hat en kruipen dat kerken die op zo'n stakkertjes smaakt zeer schijn. So, ik wil het proeven. En ik heb die gelijk dat zou je einfach aan te perkelen. So, wel zijn we dat, ik weet weten wat alles gebruikt. So, hier van Struckland, Borrelies land. Wel zijn wat het verschijnt jaft. Dankzij. Oké, wat we dan gebruiken is, hier hebben we 2 bita pork tenderloin, dat is schweinevlees. Je kan ergens schweinevlees gebruiken. Hier hebben we mayonaise, mayonaise. Hier hebben we zamt, mustard. Hier hebben we groven peper. We hebben zout. En hier hebben we wat ze noemen agua mineral. Wanneer dat gaat, wanneer niet, dan gebruik je andere voeten. En daar hebben we een halve seppel. So, nu werden we dat eruit merken. Dankzij. Oké, hier hebben we nu dat vlees 2 sneden en bietekjes. Met de 1,5 seppel gemaakt. En dan wat we dan doen, dus dan nemen we hier zo'n mayonaise. Van ongeveer een stuk 1,5 of 2 eetlepel mayonaise dus stop maken. En dit ding is meest krakelarig, dan wordt het goed. Als er nog 1,5 eetlepel mayonaise. Hier hebben we wat we naam zaam, para mostaza, mustard. Door vrij veel, vielleicht ook 1 lepel of zo, 1 eetlepel te maken. Stretchen we dat dus tot zo neer, door. Stek 1,5 lepel of zo. En dan zout, zoveel als hier aan het blijven. Door, zo staat, check maar dat. Dan niet te schrijven en dan doen we groven peper. Groven peper, dat is dat man. Krijgt het hier het leven. Ja. En dan hebben we hier wat ze noemen agua mineral. Dat is water. Zo'n water waar een stuk hebben kan, dat heeft met zo'n vers, zo'n gas. Ja, check maar dat. Dan doen we door vielleicht een koffervaller zo nemen. Dat is een agua mineral wat we een beetje schuim deed. Dan hier we dat zeer fijn. De seppelen, mayonaise en dat zaam. En dat vlees, zout en peper. En dan werden we dat even nachzetten, laten stuk 12 stunden. En dat wordt dan zo week en zo schijn zijn. En dan werden we vlees bakken. So, kijk maar dit. Dit zit ja einfach sehr maltig, aber dat lijkt wat. Een klein beetje meer zo'n agua mineral. Dat ga je hem stuk kijken, dat is billig. Ja, krijg je start. Carbonated water, agua mineral. Ja, kijk maar dat. Zit dat niet schijn? Nu werden we dat even nach en e-shop neerzetten. Na morgen werden we 4 maken. En dan wel we vlees bakken. Dankzij. Oké, ik wil jullie dat nog helemaal wijzen. Hier hebben we dat schweinevlees met 1,5 seppelen gemaakt. Dat die naam zich pork tenderloin. Je kan ergens schweinevlees gebruiken. Hier hebben we wat we noemen agua mineral, carbonated water. Dat is een water wat je kan kijken in de stoel wat een beetje gas heeft. En hier hebben we groven peper. Hier hebben we zout, grove zout. Hier hebben we wat ze noemen mayonaise. Mayonaise,
Dat kan je am Stuhl kippen. Hier haben wir was von Samt oder Mustard. So, das sei einfach. Und nu werden wir dit über Nacht in der Fridge haben. Dann morgen werden wir 4 merken. Und dann werden wir unsere Paraguayo Kohlen Fleisch backen. Dankeschön. Okay, dan zijn we nu uit om dat vlees op te spekken. En ik wil nog één ding zeggen wat ik vergeten had laatste zijn. Ik had er nog about een halve theelepel van zo'n peperkerne gemaakt. Zo'n rode peperkerne, wat ze gewöhnlich op een pizza opdoen. Dat had ik deze maand gereed. En nu hebben we dit wat ze aan vleeseier lagt, of vleeseier perkelt. Hier hebben we zo'n smakke stang, dit kan je in winkler kijken. Die zijn mandola's-hastig, dit sterk. Die zijn van stainless steel. Sehr fijn. En dan spekken we dat vleesje zo staat op. En dat je kan spekken. Ja, dat is sehr fijn. Krijg ze staat. En dan 4 hebben we buiten am gaan. En daar wil we Schaschlik maken. Dat is een beetje wat de Russlander doen. Krijg ze staat. Check maar dat. Nu kan ik wijzen waar het ganz vorig is. Dat direct als een goede schijn met alle sippelen en alles te maken. Kijk maar dat. Nu wordt het ganz vol spekken. En dan wordt ik wijzen waar het zit waar we vorig zijn. Dankzij. Ik checkte maar, nu hebben we die alle abgespeckt. Nu zijn we uit om dat een 4 opleggen. Dankzij. Okay, wat eins dran noch tun ist, dann da wir hier noch einmal mit grober Pepernut. Und die Hahn, du hast es dort. Und dann hier haben wir was von einem roter Wein. Das ist roter Villa Taschenwein, den haben wir gemerkt. Da wir die Hahn gut, wenn ich braucht das nicht. Alle wir noch ein klein bisschen durch mit so ein roter Wein überpinseln. Hohohoho, er kann doch bloß einfach sein, was das wird. Wirklich. Scheiß machen. Du hast es dort. Und da ist er wieder rein. Dann machen wir 4 ableihen. Dankeschön. Noch ein Ding, was ich will sagen, das Eier am 4 abdown, dann tun wir noch ein klein bisschen Olive Oil bei ihr haben. Olive Oil ein klein bisschen überpinseln. Dat het niet te schrikken zijn uitreden dat het Schweinfleisch dat weer een beetje sehr lean, dat hat niet veel wat smalt of vat aan zit. Dat is dat. En dan, zoals ik zei, de wien, dat is rode wilde Taschenwien, die kan ergens bilja rode wien gebruiken bij je hand, maar niet, dan durf je het niet. We den Klippet omdrehen en dan wollen we den van ons ook nog een klein beetje met olive oil bepenselen. Was ist dort? Und dann werden wir den am 4 ableihen. Hohohoho, ich glaube, das wird bloß. Und der sehr schön. Ungassieren. Ja, kriegst du es dort. Und da, wo wir nachher kommen, dort noch ein bisschen mit roten Wein da eben. Was ist dort? Und dann sollen die Paraguayo Kohlen rein sein. Und da will wir Fleisch ableihen. Dankeschön, gracias. Und was ihr von der zum Tau eten, mit uns Fleisch, haben so eine Nudeln in Stadt, kann ich sagen. Und was ihr von wo die kommen, kriegt von da, wo unsere Kohlen kommen. Das sind hellbraun Nudeln, die kommen von Paraguay. Kriegt von da, wo unsere Kohlen herkommen, was wir brauchen zum Fleisch von der Backen. Und ich hoffe, die wollen mir noch mal eine Dose für free Nudeln schicken, da fährt ich irgendwie loben da. Und hier in Manitoba, da kann ich mein Stäbach Manitoba, das nennt sich da Pemi Foods. So, ich lege die Nudeln sehr, das sind besondere Nudeln. Und von der, wo die eten mit Schmonfahrt, hohoho, da wird aber sehr schön schmecken. Oh, und ich checkte mal das, nu haben wir die Kohlen rein, die Paraguayo Kohlen. Und nu werden wir Fleisch ableihen. Oh, nu kijkt mal da, nu haben wir das Fleisch hier im Gehen. Seht du bei sehr Fan. Fangt an sehr Schmack zu loten und sehr schön zu riechen. Die Paraguayer Kohlen, die tun aber sehr Fan. Check mal das.
En daarom zal we een beetje extra biljar oder wien gaan. En daar wil ik nog een beetje wat naphenselen. En een beetje zo een beetje napjuiten door ze staat. Krijg ze staat. Sehr fijn. Der Kleiwi zijn eruit zum Anschaben. Verreckten schmeckt all sehr schön, ich habe ein bisschen geschmeckt. Okay. Ich wünsche, je kunt dit rekken. Nu hou ik het zo fijn gebakken met wat wordt. Hier is het alle en dit groepje in. Oh, wat dat schijn. Dat je nu weer naar zich dat niet plus alle en holen. Nu kijkt maar dat. Krijgt ze staat. Ja. En dan werden we dat voor about 5 minuten rijven, resten, resten. En dan wel wie erst gaan met eten. Oeh, boy. Dat rekte maar zo schijn. Maar zo schijn, maar zo schijn. Dank schijn. Ik wil je toch nog helemaal weten waar het zit van het weer am dagen is. Kijk maar dat. Oh, laat ik wat schmijnen. Oh. Oh, wat smak zijn. Oké, daar hebben we dat gebakte vlees. En dan zijn Paraguayo nudelen. Met een beetje bruine sippelen en schmontwater even. Nu willen we eten. Oké, dan willen we nu eten. Hier hebben we wat vanavond in zorgen gesteld. We hebben hier nu keine zorgen. So, da wil ik me hier doen zetten. En dan willen we zien wat dit smaken wordt. Oh. Paraguayo nudelen, schmontvat en gebroedene sippelen. Hier een jalapeno. Dan dit vlees wordt er weer 20 stunden eingelegt oder marineren. Zoals ik zei, we hebben immer dank voor hem. Gott is goed. Gott zegt ons. En nu gaan we eten. Waarom dit moet een beetje zijn? Oh, we zijn keine nudelen. Zij ja, keine nudelen. Zum Gießo, met schmontvat, ergens. Oh. Dit met kinderpap. Aber heute an Franzen hier in Trinke. Halt den vast. Dit schmeckt fijn. Dit schmeckt fijn. Dit hebben we betoond. Ik weet niet wat ik zeggen zal. Schmeckt sehr schön, ik hoop je merkt dat ook.